wichtigste en meest spectaculaire onderdeel van de verbouwing is dat er midden in het skip een nijstik van 20 meter tussen los is. Maar er komen ook 4 nieuwe motoren in, 2 grotere roeren en een nieuwe boegschroef. Het moeilijkste is dat het niet alleen een verlenging is, maar dat ook de hele voortsturing veranderd wordt. Dus alle componenten bij elkaar, dat maakt het een complex project. We hebben verschillende onderaanleveranciers die allemaal hun eigen dingetje uitvoeren. En dat moet allemaal netjes in elkaar plakken. Het project leidt al 4 weken achter op schema. Je zou haast zeggen dat het makkelijker is om een nijskip aan te schaffen. Dat had misschien wel makkelijker en beter geweest, maar het is in ieder geval een stuk voordeliger om een schip te verlengen, omdat je de moeilijke componenten van de rompel hebt. Het schilderen van de boord is nog net klaar en ook de motoren binnen nog net in water. Het blijft spannend dat de plande oplevering takom sneun helle wordt. Als het allemaal draait, dan denk ik dat we allemaal wel eventjes erg blij zijn dat het allemaal goed gelukt is.